Erwin Kalle leidt aan de spierziekte SMA type 2. Hierdoor neemt de kracht in zijn spieren stapje voor stapje af. Ja, dat gaat van dingetjes optillen tot energie, van alles. Tijdens zijn studie bouwkunde mocht Erwin gebruik maken van een rolstoelbus van het UWV. Maar de studie werd hem langzamerhand te veel. Als gevolg dat de bus terug moet naar het UWV. Als je natuurlijk als 19-jarige alleen nog maar in je directe woonomgeving terecht kan, dan is je wereld echt vreselijk klein. Dat is een extra handicap in wezen. Erwin en zijn ouders zijn begonnen met een crowdfundingsactie voor een rolstoelbus. Terwijl we zelf daar best een drempel in hadden, want het is toch heel wat om te gaan vragen aan mensen. Maar het is voor ons niet te behappen om 40.000 euro op te hoesten. We hebben in het verleden om een aangepaste woning te kunnen krijgen heel veel kosten moeten maken. En tevens heb ik voor zorg voor Erwin ook mijn baan op moeten zeggen. Tot nu toe leverde de actie ruim 20.000 euro op. En dat is de helft van het bedrag dat nodig is. Ja, we komen nog net een beetje tekort eigenlijk om een goede rolstoelbus te kunnen regelen. Erwin legt zich nu vooral toe op zijn grote passie schaken. Ik heb vrij regelmatig wedstrijden en toernooien van het schaken. En die zijn best ver weg soms. En zonder bus gaat dat niet lukken. Dus afwachten of ze er ook komen.